Die vogelen hebben lang gezwegen. Die blieden waren hier tevoren. Haar blieskap is gelegen, die ze de zomer hebben verloren. Die zouden haar de saan gezegen hadden ze weder gekregen. Want ze hebben voren al verkoren en daartoe worden ze geboren. Dat mag men dan aan hen wel horen. Ik zwiege van der vogelen klagen. Haar vroede haar opine is saan vergaan. En de klagen dat mie meer mishagen. Die minne. Daar wie na zouden staan. Dat ons verweegt het hare etele wagen. En de nemen vreemde nagelagen. Zone mag ons minne niet ontvaan. Ai, wat ons nederheid heeft gedaan, wie zal ons die ontrouwen verslaan? Die mogende met er sterker hand op hem verlaat ik mij nog zeren. Die altoos werken in mijn band en de een ontzien pine nog leed nog keren. Ziene willen doden waren al dat land dat minnen met minnen in minnen ivand. Hare fine herte is zo geheren. Die weten wat minnen met minnen leren. En de hoe minnen, die minnen met minnen eren. Waarom zouden dan iemand sparen, ochtend men minnen met minnen verwinnen mag? Wie zouden met nieren in stormen doren varen, op toeverlaat van minnen zag, en de minnen ambacht achter waren, zo zouden hem die edelheid openbaren. Hai, daar verklaart er minnen dag, daar men woorden minnen, niet pine een ontzag, nog van minnen niet pine een verwacht. Dikke roep ik hulpen als ze die onverloosde. Lief, wanneer gij komen zult, zo noopt hij mij met nieuwe troosten. Zo ried ik mijn hoge telt en de plegen mijns liefs als allere vroosten. Och, dat die van noorden, van zuiden, van oosten, van westen, al waren in mindere geweld. Zo werd ik saan te voeten geveld. Ai. Wat holpen mijn ellende vertelt. Egidius, waar best u blijven? Mie langt naar die gezellemien. Du koors die dood, du liet mij leven. Dat was gezelschap goed en de fien. Het skeenteen moest gestorven zien. Nu best u in den troon verheven, klare dan der zonneskien. Alle vreugd is die gegeven. Egidius, waar best u blijven? Mie langt na die gezellemien. Du koors die dood, du liet mij leven. Nu bid voor mij, ik moet nog sneven en in de wereld lieden pien. Verware mijn steden die beneven. Ik moet nog zingen een liedekeen. Nochtans moet de emmer gestorven zien. Egidius, waar best u blijven? Mie langt na die gezellemien. Du koors die dood, du liet mij leven. Ik was in mijn hoofdkien om kruid gegaan. Ik ken van terniet dan distel en de doorn staan. Den distel en de den doorn, die werp ik uit. Ik zou de gaarne planten ander kruid. Nu heb ik één gevonden die gaarten kan. Hij wil die zorgen gaarne nemen aan. Een boom was hoog gewassen in korter tijd. Dien kon ik u ter aarde gebrengen niet. Dat hinder van den bomen merkte hij wel.
getogen u der aarde, altemaal. Nu moet ik hem wezen onderdaan. Of hij wil dat gaarden niet bestaan. Mijn hoofdken moet ik wien tot allere tijd. Nochtans, en kan ik's klaar gehouden niet. Hierin, zo moet ik saaien leliensaad. Dit moet ik vroeg beginnen in de dageraad. Als hij daarop laat douwen, die mindere mien. Zo zal dit saaiken skier bekleven zien. Die leliën ziet die gaarne, die mindere mien, als ze terechte plooien en de zuiver zien. Als die rode rozen daaronder staan, zo laat hij zien een zuiden douw daarover gaan. Als hij daarop laat skien en der zonnen skien, zo verbleden alle die krachten der zielen mien. Jezus is zijn naam, die mindere mien. Ik wil hem eeuwelijk dienen. En de zin eigen zien. Zin min heeft mij gegeven zo goggen moed dat ik niet meer in achte dit aardske goed. Gekwetst ben ik van binnen. Doorwond mijn hart zozeer van uw ganser minnen. Gekwetst, zo lang. Zo meer. Waar ik mij wend, waar ik mij keer, ik en kan gerust een dag no nachten. Waar ik mij wend, waar ik mij keer, gie zit alleen in mijn gedachten. Ik heet de Pantken, mijn lief pampoezeken. Dat geer een kroesken licht met vreugden daar niet in geeft. Geen zaagden dagen nooit blieder droezeken als tappelmoezeken zijn buksken al vol geten heeft. Ik min ze zo dat mijn harte beeft. God wil ze verknapen, want alle die zorgen die in haar kleeft, dat ze eten en slapen. Men schreven niet in 6 vellen van schapen als ik haar wel een pintken schinken, hoe vriendelijk dat haar oosjes pinken. Is in mijn hart een diamantken, en de hurkalantken ben ik een paarlijk zonder verkoelen. Als ik met haar drink een kwantken, God loont ze pantken, zei het zigeringe, dat's bliede gevoelen. Pampoesken, zeg ik, vooral mijn boelen hebst u proper zeden. Dan zegt ze, pantken, laat staan die loelen, de voelstermede. Dan lacht ze met rechterminnelijkheden. Men zou dus nimmer meer voldenken hoe vriendelijk dat haar oogjes pinken. Zij gaat met een brunen kookskunne en van een rookskunne zo zijn haar handeken peperwit. Haar mondeken dat riekt van de lookskunne, van haar een gesprookskunne zo is ontsteken minder herden pit. Waar pasen hier door minnen verhit, wie houden gereed? En als ik haar willen verklaren dit, dan lacht ze duimenbreed. Een leeft niet die niet een volle weet als ik zegge, pampoezeken gaan we drinken. Hoe vriendelijk dat haar oosjes pinken. Prinsen, gelieken trekt tot gelieken. Nature kan zelden haar helden minken. Ik een liet u nimmer meer geblieken. Hoe vriendelijk dat haar oosjes kwinken. Blind man, die onbeschaamd met uw ruischende lieren gaat bedelen uw brood, nu hier en de nu daar. Gij leeft niet alleen in tegenspoeden zwaar. Ben ook mijn ogen kwijt, die ik achtte zo dieren. Even gelijk als gij, o lierman goeder dieren, is gekwetst, is gewond, mijn zichts gestraald te klaar. Maar u misrief, dat wordt geklaagd in het openbaar. En het mijne, waar ik kom, een nacht me niet een zieren. Gij treurt in armoe zwaar en ik in droeve smert. Uw lijftochten gij zoekt en ik troost voor mijn hart.
maar niemand als van u en heeft met mij meelijden. En nog is tussen ons een ander onderscheid. Gij wordt van een hond getrouwelijk geleid en ik van een blind kind dat Malom leidt bezijden.